heb ik dan Ik weet goed genoeg daarbij dat zijn, maar die moet u Leo heeft ook klappen in, hè? Oh, we moeten ook wel klappen, hè? Klap, klap. Ja, oké. Natuurlijk. Maak het taal mee. Ja. Sorry dat ik klap, maar ik had zo geen handen. Ik weet niet of dat moet opnieuw zijn. En Leo wel? Ik durf ervoor te wedden dat Henrik tegen iedereen al heeft gezegd dat hij Ja, links zijn dan. Maar Maar die gewoon inderdaad wel op. Ja, we moeten rechts doen. Ja, kom maar. Dat is meer Hallo, die neus. Check dat neus. Ah ja. Dat begint al goed, hè. Wat is er laatst geweest? Nee. Dat is een tegenbocht. Dat is niet hetzelfde. We maken wel grote bochten. Ja, ze mocht misschien eens kort. Zo schattig al op, joh. Ja, Dat is zo schattig. Nee, dat is niet om. die gaat echt niet binnen, hè. Die andere was beter. Henrik heeft geen gelijk. Wacht maar. Oh, Ga nog aanzetten. check dat tussen. Die Toch tussen. Grond. Maar Laura heeft korte bochten. Dat is echt Dus ik dacht even dat hij ging stoppen. Hendrik zei, ja, die weet toch de weg van buiten. Ja. Ja, je ziet dat wel aan hem. Die zo, ja, nu naar daar. Nee. Ja, nu zit Tinkske er niet tussen. Pinky. Ja.